Galeriehouder Jan-Reinder Adema van den Waard had 5 onbekende litowerken van kunstenaar Gerrit Benner ontdutsen en kocht. Benner wie een van de voornaamste Frieske kunstschilders. Dit is bijvoorbeeld een print met Ruters op het strand. Heb ik nog nooit eerder gezien. Wel iets dat erop lijkt, maar dan binnen het oliewerken of tekeningen. Dit is weer een typisch Friese landschap met een grote zinnen ervoor. Heb ik nog nooit eerder gezien. Een lito is een op een stien zetten werk dat met hulp van een chemisch proces uitgedrukt wordt. De drukker van Benner zijn werk is Fred Genis. Genis woonde jarenlang in Oudkerk en emigreerde later naar Australië. In de kunstwereld is denk ik heel uniek, omdat ik alle laatste werken van de masterprinter kocht had. Die ben nu in Australië. En er waren zeker 4 printen bij die ik nog nooit eerder gezien. Net in boeken, net in exposities. Dus dat is heel uniek. Benner had hem het schilderen zelfs onleerd. Eerst maakte hij kleurige romantische tafereelen en later abstracte Frieske landschappen. Verschillende musea haar werk van Benner. Ik heb een foto gekregen van de familie en daar staat een co in de studio in Oudkerk. En misschien had Gerrit Benner die ervoor voor deze printen broekt. En dit is voor mij ook een hele onbekende print. Het is duinlandschap. En er zijn wel verschillende olieverven die erop liggen of tekeningen. Dus dat is wel heel uniek. En van mij glunder ik er al over hoe mooi ik het vind. De lito's binnen van Nijewieke Vreed uit te zien in de galerie van Adema. En ze binnen ook vergees te downloaden.